Hoi iedereen, vandaag weer een andere setting. We zijn lekker buiten. We gaan aan de slag. Oefening 1. Oké, wat we gaan doen, we gaan met de hockeyballen gaan we aan de slag. We gaan proberen van onder naar boven door elke sport heen te pasen. Dus hier tussendoor, of hier tussendoor. Kijken of het me lukt. Dat is 1. Dat is 2. Oké, oefening 2. Bij deze oefening gaan we bezig met een vierkantje. De pionnen staan heel dicht op elkaar. Dat maakt het ook uitdagend. We gaan de bal er omheen spelen. Het kan met de backhand. Maar het kan natuurlijk ook met de voorhand. Wat we nu kunnen gaan doen, kunnen we dus bijvoorbeeld, als we over de voorhand bezig zijn, nemen we hem mee, is een keer tussendoor steken. Gaan we door naar de backhand. Tussendoor steken. Hup. Kunnen we ook achtjes maken. Oefening 3. Wederom een slalom. Bij deze slalom gaan we hem wat uitbreiden, gaan we wat moeilijker maken. Wat we gaan doen, we gaan drijven met de bal. We gaan de bal twee keer in en weer halen, andere kant twee keer in en weer halen. Volgens op deze kant. Dan kun je twee kanten op doen, of je begint weer bij het begin. Dus, op. Als je nou meer ruimte hebt, kun je de oefening natuurlijk veel langer maken, kun je veel langer door. Deze oefening ga je gewoon op tempo proberen te doen. Zo. Oefening 4. Nog een oefening, weer een slalom, alleen een beetje anders. We gaan nu de lichaamsschijnbeweging gebruiken. Dus we gaan de bal naar de ene kant drijven en het lichaam de andere kant op lopen. Let op. We beginnen bij de gele pion. De bal drijven we van mijn gezien naar links en ik loop met mijn voeten naar rechts. Dus we krijgen dit. Hier de andere kant op, weer de andere kant op, weer de andere kant op. Het ziet er misschien makkelijk uit, maar het is best ingewikkeld. Nou, dat was de training voor vandaag. Ik hoop dat jullie veel plezier van hebben gehad. Laat me zien dat je het ook kunt. Vergeet ons niet te taggen. Hashtag PWFamilie en @PW_hockey op Instagram. En dan zien we jullie daar.